L'ordre du jour initial du Conseil européen des 24 et 25 mai méritait évidemment un débriefing approfondi, comme c'est désormais l'habitude. Il était prévu un débat stratégique au sujet de la Russie, en réaction aux activités illégales et provocatrices au sein des États membres de l'Union et au-delà. Il était aussi prévu une discussion sur les relations avec le Royaume-Uni suite à l'entrée en vigueur récente de l'accord de commerce et de coopération. Il était annoncé aussi un échange de vues sur la situation au Proche-Orient. Le 25 mai, les discussions prévues portaient d'abord sur la continuation de la lutte contre la Covid-19 en général et plus spécifiquement sur les conditions de réouverture cet été. Ensuite, et dans le contexte de la lutte contre le changement climatique, le Conseil se penchera une nouvelle fois sur le rehaussement de son ambition climatique pour 2030 avant la présentation par la Commission de sa proposition du train de mesures intitulé « Ajustement à l'objectif 55 ». Toutefois, cet ordre du jour a été éclipsé, c'est le moins qu'on puisse dire, par les faits qui se sont produits à Minsk ce dimanche passé et que vous avez, Monsieur le Premier ministre, déjà qualifié d'inacceptable. C'est pourquoi nous sommes évidemment tout à fait impatients d'entendre votre exposé sur la position belge défendue dans ces différents débats. Voilà, Monsieur le Premier ministre, en introduction. Je vous remercie à nouveau pour votre présence et vous cède volontiers la parole. Oui, merci beaucoup. Inderdaad, Europese Raad die eergisteren en gisteren heeft plaatsgevonden. Maandagavond ging voornamelijk over de buitenlandse agenda. Inderdaad, onze relatie met Rusland, meer specifiek Wit-Rusland natuurlijk. Ook gesproken over het Verenigd Koninkrijk, Israël, Palestina en de actualiteit in Mali. Gisteren was discussie over klimaat en over COVID-19. Misschien beginnen met Wit-Rusland. Na de schokkende gebeurtenissen van zondag namiddag heeft Wit-Rusland zich eigenlijk zelf op de agenda gedrongen. Ons land heeft onmiddellijk de politieke kaping van een burgervliegtuig en de illegale arrestatie van journalist Raman Pratasevic en zijn partner Sofia Sapega streng veroordeeld. Op zondagavond hebben wij aan de raadsvoorzitter Michel laten weten dat ons land een direct en scherp antwoord van de Raad verwachtte, met verder naast economische sancties, maatregelen, ook specifieke beslissingen op het vlak van luchtvaart. De onbegrijpelijke risico's die het regime van president Lukashenko heeft genomen door een burgervlucht tussen twee Europese hoofdsteden, gevuld met Europese burgers, waaronder een landgenoot, te gijzelen, is fundamenteel bijzonder problematisch. Met de tragische beelden van de MH17-vlucht in gedachten kan men niet anders besluiten dat we bijzonder behoedzaam moeten zijn ten opzichte van het hellend vlak waarop we ons nu bevinden. Ons land steunt de vraag tot onmiddellijke vrijlating van Pratasevic en zijn partner. Daarnaast verwacht een objectief technisch onderzoek door de internationale burgerluchtvaartorganisatie. Je suis satisfait de la réaction rapide et univoque du Conseil européen. L'interdiction imposée aux compagnies aériennes biélorusses de survoler l'Union européenne et d'atterrir dans les aéroports européens et la demande adressée à toutes les compagnies aériennes européennes d'éviter l'espace aérien biélorusse constitue un signal important. Il est aussi pour la confiance fondamentale dans la sécurité de notre aviation civile en Europe. Dans les prochains jours, les mesures économiques devront être précisées. Notre pays s'attend à un net renforcement des mesures à l'égard du président Loukachenko et de son entourage immédiat. Par rapport à la Russie, le Conseil a ensuite porté son attention à la Russie, qui était déjà une demande depuis plusieurs conseils d'avoir une réflexion plus à long terme, moins réactive par rapport à le cadre dans lequel se trouvent nos relations avec la Russie. Le but était de fournir des orientations politiques en vue d'un rapport qui sera préparé par le haut représentant Borrell. Ce rapport élaborera différentes options stratégiques pour une décision en juin. Dans ce débat, le consensus entre les 27 était grand. La nécessité d'une unité et d'une solidarité européenne fondée sur les 5 principes régissant nos relations avec la Russie doit être le fil conducteur de notre politique à l'égard de ce pays. Le Conseil de juin devra trouver un équilibre entre une position suffisamment ferme à l'égard de la Russie,
certainement lorsqu'elle menace l'union et notre unité, et la possibilité de coopérer dans les domaines où nous avons un intérêt commun. J'ai également réitéré la demande de notre pays pour une approche stratégique du voisinage oriental. Le détournement d'État commis par la Biélorussie ne peut être dissocié des évolutions dans notre voisinage plus large. Si le partenariat oriental offre un cadre de coopération délimité, nous l'estimons insuffisant dans nos relations avec les partenaires orientaux. Ce sera d'ailleurs également l'un des points de discussion lors de la visite du président américain Biden dans notre pays dans quelques semaines. De andere 3 thema's werden niet in detail besproken en de conclusies werden tijdens de Raad dan ook niet aangepast. Wat het VK betreft werden de geldende principes van onze relatie herbevestigd. Tegelijkertijd verwachten we een loyale uitvoering van de gemaakte afspraken. Hierbij is de integriteit van de interne markt en de positie van de EU onderdanen in het VK van groot belang. Op bilateraal vlak willen we in deze logica in de komende maanden verder werken zoals vorige week reeds toegelicht. Over Israël-Palestina werd het staakt het vuren verwelkomd en verleent de Europese Unie haar volledige steun aan de heropstart van een politiek proces dat tot een 2-staten-oplossing moet leiden. Naar aanleiding van de zeer recente ontwikkelingen in Mali hebben we de ontvoering van de president van de transitie en de premier veroordeeld en eisen we hun onmiddellijke vrijlating. Voor ons land is dit een onrustwekkende evolutie in de strijd tegen terreur in de Sahel-regio. Tot zover de onderwerpen die we op maandag besproken hebben. En dan hebben we gisteren het gehad over 2 onderwerpen. Te beginnen met COVID-19. In het algemeen was er een grote tevredenheid over de vooruitgang van de vaccinatiecampagne. Op Europees niveau zitten we vandaag aan een vaccinatiegraad eerste spuit van ongeveer 45% gemiddeld. In ons land zal eind van de week het niveau van 50% van de volwassenen, de 45% was ook van de volwassenen, bereikt worden met een eerste dosis. We zien dat die campagne zonder noemenswaardige problemen verloopt in de ganse Unie. In de komende dagen wil Europa dan ook duidelijkheid krijgen over de situatie met het Janssen-vaccin. Dit vaccin is niet alleen voor onze campagne van groot belang. Het vaccin van Janssen speelt ook een cruciale rol in het beheer van de wereldwijde vaccinatie en het onder controle brengen van de circulatie van het virus en in het bijzonder varianten die gevaarlijk zouden kunnen worden. Bezorgdheid werd in de conclusies ook herhaald over het vrijwaren van de internationale toeleveringsketens voor vaccin. De houding van een aantal partners, waaronder de VS en het VK, blijft van ons land moeilijk aanvaardbaar. Het toont ook het belang van een continue dialoog tussen overheden, betrokken bedrijven, doorheen de volledige toeleveringsketen en experten om de productie van vaccins te blijven stabiliseren en ook snel te kunnen opschalen. Les préoccupations quant aux variants ont également trouvé un écho dans la discussion sur le certificat numérique Covid, qui sera, et on le sait maintenant, une réalité. Le texte est ficelé au niveau juridique et au niveau technique. Nous sommes dans la phase finale de son élaboration. À l'échelle nationale, nous voulons être en mesure d'enclencher la semaine prochaine la phase test de délivrance des certificats. Nous étudions actuellement la possibilité de lancer avec plusieurs pays voisins les certificats dans les semaines à venir. Dans un troisième temps, la Commission publiera dans le courant de la semaine ses recommandations revisées pour les voyages en Europe. L'objectif est que les déplacements puissent se dérouler de manière aussi fluide et uniforme que possible dans des conditions sûres. Par conséquent, un mécanisme de freinage d'urgence doit être intégré pour permettre une réaction rapide si un variant s'avérait potentiellement dangereux en Europe aussi. En outre, notre pays a demandé que la recommandation tienne compte d'un certain nombre de situations spécifiques, par exemple les communautés et les travailleurs frontaliers ainsi que les enfants. Enfin, une discussion consensuelle a eu lieu sur la solidarité internationale. Le Conseil a confirmé que cette année, au moins 100 millions de doses de vaccins seront partagées avec le reste du monde. Pour notre pays, cela signifie au moins 4 millions de doses, à condition que l'approvisionnement reste stable et que notre propre campagne de vaccination progresse suffisamment, y compris chez les enfants. Les doses belges sont principalement destinées aux Balkans occidentaux, à l'Afrique et aux voisins orientaux et méridionaux de l'Union européenne.
Enfin, le Conseil a réaffirmé la nécessité d'accélérer la capacité de production de vaccins. Comme cela a été expliqué la semaine dernière, notre pays attend de l'Union qu'elle adopte une approche active et ouverte dans les discussions en cours avec les producteurs et dans les débats menés au sein de l'Organisation mondiale du commerce, pas l'OMS. En dan laatste onderwerp over klimaat. Discussie van gisteren vormde deel van het akkoord van de Europese Raad van december van 2020. Toen werd er afgesproken om een verdere politieke sturing te geven aan de commissie, vooraleer zij haar Fit for 55-pakket in juli voorstelt. De discussie gisteren werd beperkt, aangezien er geen echt nieuwe elementen op tafel lagen in vergelijking met december. Het is nog steeds wachten op de impactanalyse van de verhoogde ambitie in 2030. En eigenlijk kan je maar een echt volgende stap in de discussie hebben, eenmaal je die impactanalyse hebt. In de discussie op de Raad leek het daarom niet mogelijk om een akkoord te vinden over een verdere specifiering van de wijze waarop de verdeling tussen de lidstaten moet georganiseerd worden. In feite zitten we op dezelfde situatie als in december en zou je eigenlijk de discussie van december gewoon herhalen. En dus heeft men besloten om een deel van de conclusies in te trekken en een nieuwe discussie te organiseren op basis van het commissievoorstel en de impactanalyse na de zomer. Voor ons land heb ik een 4-tal punten herhaald. Het criterium BBP per capita en kostenefficiëntie dienen op éénzelfde niveau beschouwd te worden met het oog op een maximale convergentie tussen de lidstaten. Tweede, ik bevestig de openheid van ons land ten aanzien van een discussie over koolstofbeprijzing, maar op basis van een duidelijk begrip van de impact hiervan op de betrokken sectoren en in het bijzonder de gezinnen. Solidariteit tussen de lidstaten dient te verschuiven naar een solidariteit binnen de lidstaten. Dit moet ons toelaten de sociale impact van het klimaatbeleid te kunnen aanpakken. En ten laatste, een pleidooi om de klimaatagenda ook in een groeistrategie in te schrijven en de ambitie om mee de technologische en innovatietrein vanuit Europa en ons land te trekken. De rol van sterke normering en afstemming doorheen de verschillende beleidsdomeinen is hiertoe kritiek. Hiermee heb ik de onderwerpen behandeld die de voorbije 2 dagen in de Raad behandeld zijn. Dank u wel, meneer de premier. Voor N-VA, mevrouw Van Bossel. Ja, zeker. Ja, inderdaad. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Dank u wel ook, meneer de premier, voor de toelichting. Ik denk dat de agenda van de Raad een beetje overhoop werd gehaald, inderdaad, door de gebeurtenissen in Wit-Rusland. Misschien eerst een aantal vragen wat COVID-19 betreft. U had het eventjes over vaccinatie van jongeren. Het is zo dat tot nu toe enkel Pfizer een aanvraag tot certificering heeft ingediend bij het Europees Geneesmiddelenagentschap. Maar de vraag is, gaan er ook andere vaccins daarvoor in aanmerking komen of niet? Dus de vraag is, gaan wij daarmee door? Dat ook jongeren gevaccineerd zullen worden? Ik had begrepen vanaf na de zomer. Dus dat is één vraag daarover. En dan een vraag in verband met de derde inenting. Er wordt ook al gesproken over een derde inenting in het najaar. De vraag is ook wat is onze positie als België hierin? Dan had ik ook een vraag over vertragingen in het Janssen-vaccin, wat de mogelijke gevolgen zijn voor ons land. Daar heeft u eigenlijk al deels op geantwoord in uw toelichting. Dan wat het digitaal COVID-paspoort betreft, want de naam wijzigt constant, maar ik denk dat we nu definitief aan de naam digitaal COVID certificaat, trouwens, digitaal COVID-certificaat zitten. Nu is het zo dat we kunnen lezen dat België dat al midden juni, midden volgende maand al zou willen uitrollen. De vraag is natuurlijk wat het nut daarvan is als andere lidstaten dat nog niet zouden doen. U sprak over akkoorden met onze buurlanden dan hierover. Ik las inderdaad dat eventueel met Frankrijk dat al dat we dat zouden onderhandelen. Welke zijn de andere landen waarmee dat we dat dan zouden doen of afspreken, dus voordat het binnen de hele Europese Unie van toepassing zou zijn. Dan nog 2 vragen, ook hier, die ik de vorige keer aan u voor de Raad had gesteld in verband met de
extra quarantaineverplichting en de gratis testen. Heeft toen duidelijk gemaakt dat wij als land geen voorstander zijn van extra quarantaineverplichtingen, nog van gratis testen. De vraag is, zijn daar nog bijkomende beslissingen over genomen? En dan tenslotte wat de donatie van vaccins betreft, wordt er nu gezegd 100 miljoen inderdaad tegen het einde van het jaar. De vraag is hier wat de ambitie van onze regering er is over het doneren van vaccins naar het buitenland. Dan wat klimaat betreft, denk ik dat op deze raad heel duidelijk is geworden dat klimaatdoelstellingen gaan formuleren op zich is niet moeilijk. Hè? Dat zijn woorden. Maar als het er dan op aankomt om te gaan bespreken op welke manier dat die doelstellingen zullen moeten bereikt worden, dan wordt het al snel veel moeilijker. Ik las nog bijvoorbeeld nu net dat Ursula von der Leyen zich ook zorgen maakt over de sociale impact van de klimaatambities die zijn uitgesproken. Wij hebben van in het begin gezegd dat het heel belangrijk is, alvorens ambities uit te spreken, dat het heel belangrijk is om die impact assessment, dus die impactanalyse op de lidstaten en de regio's te gaan bekijken, want anders vaar je gewoon blind. En ik denk dat we daar nu tegenaan zitten te varen en te stoten. Dus het is een beetje vreemd om eerst doelstellingen voorop te zetten en dan daarna te kijken wat de impactanalyse is. Ik denk dat het belangrijk is om op een omgekeerde manier te werk te gaan en op die manier duidelijk te weten waar je het over hebt en welke inspanningen nodig zouden kunnen zijn. Nu, u had voor de top al gezegd dat voor ons land die kostenefficiëntie, dat zeker ook een element is dat moet meegenomen worden over de verdeling van de doelstellingen tussen de lidstaten. Ik heb inderdaad vernomen dat u dat, en u heeft het ook nu verklaard, dat dat voor ons land een belangrijke parameter is. En ik hoop echt dat dat zo blijft, want ik denk dat dat heel, heel belangrijk is om op die kostenefficiëntie door te gaan. En daarnaast ook de flexibiliteitsmechanismen. Daar heb ik u nu niet zo over zeggen, maar ik denk dat dat een tweede belangrijk element is daarin. En dan tenslotte wat klimaat betreft is er ook gesproken om eventueel de ETS-regeling uit te breiden naar gebouwen en transport ook. De vraag is, welke positie heeft ons land hier ingenomen? Zijn wij daar voorstander van om dat ETS-systeem uit te breiden naar gebouwen en transport of niet? En dan tenslotte wat klimaat betreft hoor ik u zeggen dat een van de 4 punten voor ons hier ook de solidariteit binnen de lidstaten is. Bedoelt u dan de verdeling binnen de deelstaten? Dan denk ik dat het alvast heel duidelijk is welke ambities Vlaanderen heeft uitgesproken. De anderen waren hier zeer voluntaristisch in, dus dan veronderstel ik dat dat voor hen geen probleem is om 55% doelstelling op zich te nemen in de verdeling van de lasten intra-Belgisch. Dus een vraag hierover. En dan tenslotte wat Wit-Rusland betreft 2 vragen. Ten eerste is het zo dat de Europese Unie dus heeft opgeroepen om alle luchtvaartmaatschappijen die in de Europese Unie gevestigd zijn, om vluchten over Wit-Rusland, om die te vermijden. De vraag is, zijn die bepalingen dwingend van aard? In die zin dat daar dus ook sancties aan verbonden zijn als men zich daar niet aan zou houden. Ik denk trouwens, zoals we gezien hebben, wat er gebeurd is daar in Minsk, dat alle verbeelding tart. Ik denk, moest er een film over gemaakt worden, dat we nooit zo'n plot zouden kunnen bedenken, maar het is jammer genoeg in realiteit gebeurd. Onvoorstelbaar echt. U vermeldt trouwens ook dat er een landgenoot aanwezig was aan boord. Je zult het maar meemaken, want van wat we hebben mogen lezen zijn die mensen bijna 6 uur opgesloten geweest, bijna zonder dat ze wisten wat of hoe. Dus je mocht er niet aan denken. Dan een tweede vraag heeft te maken met het vliegverbod. Dus er is een vliegverbod voor de luchtvaartmaatschappijen uit Wit-Rusland om het Europees luchtruim te gebruiken. De vraag is hoe dat vliegverbod zal afgedwongen worden van een buurland. En ten tweede wat de impact hiervan is voor ons, aangezien dat er natuurlijk een vliegverbinding is tussen Minsk en Charleroi. Heeft u enig zicht op de impact hiervan? Tot daar, voorzitter en meneer de premier. Dank u wel, mevrouw Van Bossut. Voor Ecolo Groen, monsieur Kogolati.
Oui, je vous remercie, Madame la Présidente. Merci aussi, Monsieur le Premier ministre, d'être toujours au rendez-vous pour nous faire le point après ces importants conseils européens. J'aimerais commencer par cet acte gravissime de piratage, de terrorisme d'État et de détournement d'un avion de ligne entre deux capitales européennes. C'est vraiment gravissime. Et je pense qu'on ne pouvait pas faire autrement que d'adopter des mesures très fortes pour empêcher à tout prix ce genre d'actes terroristes de la part de dictateurs, puisque Loukachenko, si c'était encore nécessaire, rappelle par cet acte la brutalité de sa dictature. Et donc c'est clair que nous attendions, je pense, beaucoup plus que de vives préoccupations du Conseil. Et le Conseil européen a montré très clairement qu'il y avait des mesures très fortes prises sur la table, l'interdiction de survol donc de Biélorussie, le bannissement de Belavia en Europe, y compris chez nous, et puis des sanctions qui allaient être prises contre les officiels du régime de Loukachenko. Et en même temps, je pense qu'il ne faut pas être naïf. On a vu les images très dures, très violentes de Roman, ce journaliste, certainement victime d'actes de torture, obligé, évidemment de force, de raconter finalement ce que le régime lui disait de dire. Et la question, c'est de savoir, mais finalement, si ce dictateur ne cède pas, s'il ne libère pas Roman et sa compagne Sofia, quelles mesures pourrons-nous encore prendre ? On a parlé de frontières terrestres qui pourraient être bloquées entre l'Union et la Biélorussie pour tout transit commercial. On a parlé de sanctions aussi contre les hommes de main, les hommes d'affaires complices de Loukachenko. Et puis, pourquoi pas aussi réduire l'ancrage des diplomates biélorusses du régime de Loukachenko en Europe, parce que finalement, on se demande, mais qu'est-ce que représentent encore ces diplomates biélorusses ici en Europe, ici à Bruxelles ? Quelle légitimité démocratique ont-ils encore ? Enfin, je pense aucune. Et puis, question plus sensible, quid s'il ressort effectivement, comme c'est annoncé dans plusieurs articles de presse, qu'il y avait 4 agents du KGB à bord de cet avion de ligne pour poursuivre ce journaliste d'investigation et, on le rappelle, opposant au régime de Loukachenko. Quid si, effectivement, l'implication de la Russie est ici prouvée. Je pense que le prix à payer pour cet assaut doit être exorbitant. C'est ce qu'on appelle la politique de déterrence. Et je pense qu'il est important pour l'Union européenne, pour les 27, si nous voulons être pris au sérieux et rester crédibles aux yeux de ces régimes, vraiment de ne pas céder, de ne pas nous réduire au silence, mais d'agir de manière très forte. Et puis, au-delà de ce qui s'est passé ce dimanche, au-delà de l'assaut sur cet avion de ligne, je pense qu'il faut à tout prix rappeler qu'il y a une opposition politique extrêmement courageuse qui s'est mise en marche depuis maintenant plusieurs mois, depuis ces élections ratées d'août dernier, avec y compris des réfugiés politiques ici en Belgique, une leader très charismatique, absolument admirable de l'opposition bélarusse, Svetlana Tikhanovskaya, qui est déjà venue ici à Bruxelles. Et je pense que notre rôle, évidemment comme démocratie, comme pays libre, comme Belgique, mais aussi comme Union européenne, notre rôle est d'être aux côtés de cette transition démocratique, aux côtés de cette opposition citoyenne extrêmement courageuse face à Loukachenko. Ils ont besoin de moyens, pas seulement de moyens financiers, mais aussi de moyens logistiques, pour pouvoir continuer à émettre notamment des émissions depuis des radios, des chaînes de télévision alternatives à celles du régime. Et je crois qu'il est aussi, je vous avoue que j'ai reçu plusieurs appels de citoyens belges qui étaient effarés qu'on renvoie encore des demandeurs d'asile bélarusses chez ce dictateur, alors qu'on sait depuis plusieurs mois, y compris ici en Belgique, à quel point ce régime est dur. Et donc là aussi, je crois que ce sera un signal politique très fort de dire que ces demandeurs d'asile bélarusses sont les bienvenus en Belgique et qu'ils peuvent trouver ici refuge. Et puis, deuxième question, si je peux me permettre, pas tellement sur ce chapitre-là, mais plus sur le Proche-Orient. Je vous avoue que j'ai été un peu mal à l'aise en lisant et en apprenant les conclusions de ce conseil, de cet important Conseil européen, de ne voir que 4 lignes sur le Proche-Orient.
Je pense franchement que vous avez montré avec le Conseil un certain courage vis-à-vis de ce qui s'est passé en Biélorussie et en même temps, en comparaison, la faiblesse de la réponse européenne face aux violences au Proche-Orient, en Israël et en Palestine, est assez déconcertante. Et je crois qu'on doit aussi pouvoir l'admettre. On parle de centaines de morts de civils complètement innocents, y compris des femmes, des enfants à Gaza, une occupation qui dure maintenant depuis plus de 54 ans, un processus de colonisation complètement illégal, puisqu'on le sait, des colonies, l'établissement, l'élargissement de colonies israéliennes en Cisjordanie, eh bien, ça représente un crime de guerre en droit international. L'annexion de ce territoire, encore une fois, est vraiment une entrave à tout le processus de paix au Proche-Orient. Human Rights Watch parle même maintenant depuis quelques semaines d'apartheid. Et puis, réponse des 27, seulement 4 lignes qui se réjouissent du cessez-le-feu. Et je le dis franchement, je pense que c'est évidemment une bonne étape. Et qui ne pourrait pas se réjouir de ce cessez-le-feu qui met fin à ces violences complètement dramatiques. Et en même temps, je crois que si nous osons parler de sanctions contre le régime de Loukachenko, nous devons aussi pouvoir oser parler de sanctions contre un pays qui aujourd'hui se permet de continuer de manière dans l'impunité un processus d'annexion des territoires palestiniens qui clairement empêche aujourd'hui une issue pacifiste à ce conflit qui dure depuis maintenant des décennies. Et puis je crois qu'il est important vraiment de rappeler que l'Union européenne applique le droit international de manière très rigoureuse, de manière toujours équivoque, sans géométrie variable. Et quand il y a une violation du droit international, quand il y a des produits qui sont issus, par exemple, du travail forcé en Chine, du Xinjiang, ou des produits issus de colonies illégales en Cisjordanie, par exemple dans la vallée du Jourdain, je crois que l'Union européenne se grandirait en disant de manière égale et en déclarant que ces produits en Belgique sont made in illegality et donc ne sont pas les bienvenus, ne sont pas permis. Encore une fois, un cessez-le-feu, oui, mais je crois qu'il faut aussi un cesser l'occupation et un cesser l'annexion. Je vous remercie. Merci, Monsieur Kogolati. Monsieur Flahou? Bien, merci, Madame la Présidente. Merci, Monsieur le Premier ministre. Tout d'abord, M. Kogolati a dit tout à l'heure que l'Europe devait être crédible. Et si on voulait être crédible, on est tous des Européens convaincus, mais parfois on est un peu triste de voir la façon dont l'Europe se comporte pour être crédible sur la scène internationale. Et en ce qui concerne ce qui s'est passé avec le Bélarus, et ce qui est effectivement qui est condamnable, on n'a vraiment pas de raison d'être optimiste. Ça ne va pas restaurer les dialogues dont on avait parlé la dernière fois. Et quelque part, il faut condamner. Le tout est de savoir comment mesurer les sanctions à appliquer à un certain moment. Et petite parenthèse, au détour d'un zapping sur les chaînes de télévision, hier en France, il rappelait qu'à un certain moment, la France avait aussi détourné un avion au moment de la question algérienne. Donc, de temps en temps, l'histoire a des répétitions comme ça. En ce qui concerne le Covid, élément important, on peut effectivement se réjouir de l'avancement des campagnes de vaccination, mais j'ai le sentiment que les pays européens développent une solidarité sélective et limitée. La première chose que l'on dit, c'est on va d'abord s'assurer que nous allons vacciner nous suffisamment et puis on verra ce que l'on peut faire. Ensuite, on est limité dans l'espace puisqu'on commence à s'interroger d'abord à nos voisins, un peu nos voisins du sud, de l'est, et pour aller plus largement, c'est plus prudent. Lorsque nous avons discuté la semaine dernière, on avait parlé effectivement de la problématique des brevets, avec de lever temporairement les contraintes de brevets sur la vaccination. Vous aviez répondu à ce moment-là que effectivement, il n'y avait pas uniquement que cette question de lever les brevets, qu'il y avait aussi un problème de goulot d'étranglement dans la production de ces vaccins. Et donc, je ne perçois pas
quelque part un volontarisme pour faire ce que vous aviez suggéré la dernière fois, à savoir développer de façon très volontaire, très dynamique, déterminée les productions locales. Là, on a rappelé un exemple entre la Belgique et le Sénégal. Il y a des demandes qui sont exprimées pour d'autres pays africains. Et je me demande si on ne devrait pas peut-être là aussi montrer l'exemple en ce qui nous concerne pour amplifier ou mieux faire connaître ces initiatives bilatérales dans notre chef. Israël-Palestine, je partage l'analyse faite par M. Kogalati, mais je ne vais pas répéter tout ce qu'il a dit. Mais il est clair que dans l'ordre du jour, on est passé rapidement au point suivant et on a oublié qu'il y a encore quelques jours, des bombes s'abattaient sur la bande de Gaza et des roquettes sur Jérusalem. Et là, on a un peu l'impression que l'Europe est paralysée et frileuse par rapport à cette région du monde et hésite à se manifester d'une façon ou d'une autre en laissant faire les États-Unis qui ont mis, il faut bien le dire, sous la présidence de M. Biden un certain temps à réaliser qu'il fallait faire quelque chose de façon plus déterminée et surtout de façon plus réaliste et plus équilibrée. Aujourd'hui, le secrétaire d'État Blinken se trouve dans les pays, il négocie avec l'Égypte pour avancer. Et là aussi, dans notre voisinage immédiat, l'Europe est totalement absente et la diplomatie européenne est totalement absente. Donc, on a peu discuté de cela, un peu comme si voilà, le problème est réglé, on est tranquille, on passe à l'ordre du jour suivant. L'autre élément, c'est le Mali et le Sahel. C'est le débat de demain, puisque au Mali, ils viennent même de se payer le luxe d'un coup d'État dans le coup d'État. Et je ne sais pas comment la France va aborder le problème et comment la France va tenter de séduire d'autres pays que certains petits pays européens pour l'accompagner dans une démarche qui, si elle se prolonge, va s'apparenter de plus en plus à des armées d'occupation ou du néocolonialisme. Et puis, il y a un problème dont on ne parle pas, et pourtant qui est d'une certaine réalité, d'une dure réalité, c'est le problème du pacte migratoire. On a eu cette semaine-ci des migrants marocains qui sont passés en Espagne, mais manifestement, je ne vois aucune trace de ce que ce problème aurait pu être abordé à un moment ou à un autre. Et pourtant, il y a en suspens ce pacte migratoire qui devrait peut-être corriger l'image de l'Europe forteresse et peut-être essayer de sortir de cette démarche tout à fait scandaleuse qui était de dire on vous donne de l'argent à la Turquie, tenez ça chez vous. On donne de l'argent à des pays dans le pourtour méditerranéen, tenez-les chez vous pour garantir notre tranquillité et notre sécurité. L'autre élément, c'est un peu, j'ai l'impression qu'on s'est un peu donné bonne conscience aussi en disant on vous donne 100 millions de doses. La Belgique, 4 millions, c'est un bel effort que nous faisons. On vous donne 100 millions de doses, mais faites avec ça. Pour le reste, on verra bien plus tard si on peut faire plus pour vous, alors que la pandémie, elle est là. Donc voilà, c'est quelques impressions. Il n'y a peut-être pas des questions, mais il y a quelques impressions. En tout cas, il y en a une sur comment mieux exister sur le plan international, le Mali, et comment, quel jour est-ce que le Conseil européen osera mettre sur la table un nouveau pacte migratoire inspiré plus des valeurs fondatrices de l'Europe, à savoir la solidarité et pas le repli sur soi. Merci beaucoup. Merci, Monsieur Flauw. Meneer Rawits. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Goeie vooravond, meneer de premier. Ik zou mij willen beperken tot enkele beschouwingen en ook wat oproepen rond het klimaat, het onderwerp klimaat, dat gisteravond blijkbaar op het laatst dan tijdens de top is gepasseerd. Het verwonderde mij een beetje dat u zei, ja, de besprekingen rond klimaat situeren zich volledig in het kader over het politiek klimaatakkoord van 11 december. Dat was niet voor mij. Ik dacht dat we iets vroeger gingen landen. Dus nog voor de zomer was inderdaad ook wel lange tijd onduidelijkheid wanneer de Europese Commissie met hun volledige klimaatarchitectuur klaar zouden zijn. Blijkbaar is daar nu de datum van 14 juli voorop gesteld. Goed, dat was nieuw. Dat heeft inderdaad een beetje meer tijd. Maar ik stel vast, en ik ben daar eigenlijk wel een beetje verheugd over,
dat het was Pinksteren, of toch Pinkstermaandag, dat de Heilige Geest blijkbaar is neergedaald over een aantal belangrijke vertegenwoordigers van de verschillende EU-lidstaten, waaronder ook u. Namelijk, u hebt 4 principes aangehaald waar dat wij ons inderdaad eigenlijk wel achter kunnen scharen over dus rond die 4 aandachtspunten die u daar hebt aangehaald. Onder meer kostenefficiëntie. U hebt daar sterk de klemtoon op gelegd. En dan zitten we natuurlijk bij de discussie over het BBP. Uiteraard ook de impactanalyse, die inderdaad per EU-lidstaat, denk ik, onontbeerlijk is om verder te gaan. Dat hebben wij ook altijd gezegd, dat dus de ecologische, economische en sociale impact per lidstaat moet in kaart gebracht worden. En inderdaad, anders, zoals mevrouw Van Bosschuit zei, varen we blind. Ook de kwestie van de mogelijke sociale gevolgen van de herziening van het ETS-systeem breng ik toch nog eens onder uw aandacht. De mogelijke uitbreiding van het ETS-systeem, het koolstofaanpassingsmechanisme en het aspect carbon pricing. Ik kan alleen maar verwijzen naar, ik denk, een politieke vriend van u, de demissionaire premier in Nederland, Mark Rutte, die gezegd heeft gisteren dat het van groot belang is dat alle burgers meegaan in de transitie naar een duurzame maatschappij. En hij heeft letterlijk gezegd, als we de burgers op grote kosten jagen, is het weg. De brede middenklasse moet de hele reis meemaken. Ik vind dat een zeer belangrijke uitspraak. Dat inderdaad het debat een beetje verschuift naar de solidariteit binnen de lidstaten. Ik denk dat wanneer u met uw regering een beslissing hebt genomen rond de vergroening van het bedrijfswagenpark, dat heel wat mensen die gewoon particuliere personenwagens bezitten, dat die ook wel een beetje de bui voelen hangen en ook wel inzien dat het rijden op fossiele brandstoffen moeilijker en duurder zal worden gemaakt. Dat is maar één voorbeeld. Ik zou u oproepen om daar allemaal heel goed over na te denken hoe u dat in de volgende jaren implementeert met uw Vivaldi-coalitie, want daar zou wel eens kunnen wat ongenoegen over reizen binnen de bevolking. Mijn enige vraag zou misschien wel zijn, dat is ook een beetje de vraag geweest, denk ik, van mevrouw Van Bosschuit, de verschillende positievoorstellen die u dan wellicht via mevrouw Khattabi heeft gekregen rond de vele aspecten van het Fit for 55-pakket. Dat zal misschien hier ons een beetje te ver drijven binnen het bestek van deze commissie. Maar het lijkt mij wel belangrijk dat u de Belgische positie uit de doeken doet rond de globale herziening van die Europese klimaatarchitectuur. Dank u wel. Dank u, meneer Ravits. Pour les maires, monsieur de Maagd. Merci Madame la Présidente, merci Monsieur le Premier ministre pour ce débriefing du Conseil européen. Je souhaiterais tout d'abord revenir sur la situation en Biélorussie. Monsieur le Premier ministre, jamais dans l'histoire récente, un dirigeant ne s'était permis un tel acte et l'avion d'une compagnie de l'Union européenne reliant 2 villes de l'Union européenne et rempli de citoyens de l'Union européenne intercepté par un avion de chasse qui lui-même était envoyé directement pour capturer un jeune opposant politique suivi par le KGB. Cela dépasse ce qu'on pouvait imaginer. Le dictateur au pouvoir en Biélorussie a une nouvelle fois franchi la ligne rouge et depuis des mois semble se moquer en réalité des mesures de rétorsion de l'Union européenne. L'Union envoie aujourd'hui, vous nous l'avez dit, un signal fort à ce régime, des mesures restrictives à l'encontre de personnes spécifiques, des sanctions économiques à venir, la demande à tous les transporteurs établis dans l'Union d'éviter le survol de la Biélorussie et surtout l'interdiction du survol de l'espace aérien européen par la compagnie biélorusse. Mais reste qu'un jeune homme, opposant politique, Roman Protasevich, et sa compagne, Sofia Sapega, payent actuellement le prix fort à cette folie dictatoriale.
comme le pays des milliers de démocrates arrêtés durant les mois derniers lors des manifestations pour contester la réélection truquée de M. Loukachenko à la présidence. Alors si l'Union veut être fidèle à ses principes et à ses valeurs essentielles, à ses valeurs de base, elle se doit de tout faire pour obtenir la libération de Roman Protasevich et sa compagne, mais également celle des autres opposants politiques. Et comme elle se doit d'ailleurs de continuer à faire pression maximale sur Moscou pour obtenir celle d'Alexeï Navalny, qui est lui aussi toujours emprisonné. Car nous ne nous y trompons pas, ce que l'État biélorusse se permet aujourd'hui, il le fait bien entendu avec l'aval du Kremlin, qui n'a que faire des remontrances européennes. On l'a vu dans le dossier de la Crimée, on l'a vu dans le dossier de l'Ukraine récemment, on se souvient de l'humiliation subie par Joseph Borrell à Moscou. Il faudra donc, à mon sens, frapper là où cela fait mal, car à défaut, c'est hélas notre crédibilité qui est en jeu. Et dans ce dossier, Monsieur le Premier ministre, j'ai quelques questions à vous poser. Avez-vous des précisions sur les sanctions économiques envisagées et le calendrier dans lequel elles pourraient être mises en œuvre ? Que pouvez-vous nous dire sur les conséquences diplomatiques de cette affaire? Certains États ont-ils, par exemple, évoqué l'idée de retirer leurs représentants sur place? Quelles sont les conséquences plus larges de cet événement sur les rapports entre l'Union européenne et la Biélorussie? La politique extérieure en la matière va-t-elle changer à une plus large échelle que ces sanctions? Et puis, dans ce même ordre d'idées, la chef de l'opposition biélorusse, Svetlana Tikhanovskaya, a indiqué souhaiter la tenue cet été d'une conférence internationale de haut niveau pour tenter de résoudre la crise au Bélarus et la participation des forces démocratiques biélorusses au G7, prévue du 11 au 13 juin au Royaume-Uni. Quelle est votre réaction par rapport à cet appel de Svetlana Tikhanovskaya, de cette demande, serait selon vous efficace vis-à-vis d'un régime qui semble jusqu'à présent malheureusement imperméable aux appels et aux sanctions? Je voudrais maintenant évoquer deux autres dossiers. Le dossier du certificat numérique européen Covid. L'Union discute en ce moment avec un certain nombre de pays tiers, dont la Suisse, le Royaume-Uni, et les États-Unis, ainsi qu'avec des organisations internationales comme l'Organisation mondiale du commerce, pour tenter de s'accorder sur une reconnaissance mutuelle et une interopérabilité des systèmes mis en place. Pouvez-vous nous faire un update sur cette question? Et enfin, concernant les vaccins, l'Union européenne est le plus grand exportateur de vaccins Covid-19 vers le monde et poursuivra ses efforts pour accroître les capacités mondiales de production de vaccins afin de répondre aux besoins mondiaux. Outre l'option de la levée des brevets, quelles sont les solutions concrètes qui sont envisagées par l'Union européenne pour accroître les capacités mondiales de production des vaccins? Des solutions similaires à celles que vous avez déjà évoquées ici il y a quelque temps, déjà mises en œuvre par exemple par la Belgique, la France et l'Allemagne au Sénégal, sont-elles envisagées à court terme en ce qui concerne la production des vaccins? Je vous remercie, Monsieur le Premier ministre, pour vos réponses. Merci, Monsieur de Macht. Meneer Daams. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Dank aan de premier voor zijn toelichting. Eerste bemerking. Op 2 dagen tijd de massa aan onderwerpen die behandeld worden onder regeringsleiders om te komen tot een gezamenlijke positie, dat is geen evidentie. En in die zin heb ik een eerste algemene opmerking, vraag die ik zou willen stellen. Ook omdat ik u recent heb gelezen aangaande hoe de Europese Unie zich internationaal zou moeten gedragen. Misschien een slecht woord dat ik nu gebruik, maar hoe ga je om met internationale relaties? Ik heb gelezen, en ik ben het daar overigens mee eens, dat de Unie een eigen positie moet ontwikkelen, wat op zich al niet simpel is, met al die lidstaten, met heel diverse belangen soms. Denk maar aan Nord Stream 2, om maar één voorbeeldje te geven. Maar ik heb wel gelezen dat u gezegd heeft, en anderen met u, we hebben een eigen positie, we doen dat in volle coördinatie met onze partners, lees onder meer de Verenigde Staten, maar we gaan niet copy-paste de politiek van de Verenigde Staten overnemen. Ik denk dat dat een wijs uitgangspunt is, maar kan u daar misschien iets meer over zeggen, voor zover dat mogelijk is in het kader van deze vergadering natuurlijk? Want dan kom je natuurlijk terecht op een heel belangrijk moment wat de internationale positionering van de Europese Unie betreft. Met name de institutionele top nu binnen enkele weken tussen de Europese Unie en de Verenigde Staten. Waar uiteraard Rusland een belangrijk onderwerp moet zijn.
Maar daar heb ik dan zo mijn vraag. Ja, wordt er dan ook over Turkije gesproken? Want men axeert zich natuurlijk terecht op een aantal landen. Maar Turkije lijkt mij zeker met nog andere minstens even belangrijk te zijn om in dat soort van institutioneel gesprek met die belangrijke partner die de Verenigde Staten zijn, en uiteraard ook het Verenigd Koninkrijk in zekere mate, de Anglo-Saxische wereld als je het wil. In welke mate wordt dat aan boord genomen? In welke mate ziet u die eigen positionering tot stand komen, zoals u beschreven heeft, waarbij dat u niet langer, of wij niet langer alleen maar reactief in een soort sanctioneringsspiraal blijven hangen, maar eerder proactief een positionering plaatsen die duidelijk is en gedragen door iedereen. En waar dat ook gezamenlijke belangen, zoals u ze genoemd heeft, aan boord komen en een soort evenwicht moeten vinden. Heel moeilijk lijkt mij. Moest u daar iets meer duiding kunnen bij geven, dat zou me echt wel interesseren. In die zin kom ik dan even op het meest recente dossier, met name Wit-Rusland. Daar heb ik een principiële vraag. Hoe maak je het onderscheid tussen het raken van de autoriteiten, dat is eigenlijk Lukashenko en compagnie, zullen we het nu maar noemen, en aan de andere kant wat men dan de civil society noemt. Het is aangehaald. We moeten die civil society ondersteunen, ook in het land. Want natuurlijk, de maatregelen die genomen worden, je moet weten, de landsgrenzen zijn gesloten. Veel Wit-Russen in principe gaan via Vilnius. Gaat dus niet meer. Eigenlijk is nu de corridor enkel nog naar het oosten open, lees Rusland. Dus hoe zit dat? Wordt daar rekening mee gehouden in de overwegingen die u maakt om een duidelijk onderscheid te maken? Dus het raken terecht met maatregelen. Ik hou niet van, in dit geval kan je over sancties spreken, maar die sanctioneringslogica, ik denk eerder gepaste, correcte reactiemaatregelen. Hoe maak je dat onderscheid tussen die twee? Ik zie wel hoe dat de maatregelen die nu vorm krijgen duidelijk de autoriteiten raken. Geen overvluchten, dat zijn geen inkomsten voor het land, voor hun controlesystemen. Het bevriezen van de slots voor Wit-Russische luchtvaartmaatschappijen dat ze niet kunnen landen, dat is geld. Zo simpel is dat. En dat slaat hard door. Trouwens, in de rand een vraag daarvan, is het alleen maar het bevriezen van de slots wat hier gebeurt? Of zijn ze gewoon, bij wijze van spreken, weggenomen? Dat zou ook kunnen. Dat is natuurlijk verregaand en dan zit je in andere internationale akkoorden, IATA, Chicago en noem maar op. Dus als u daar enige duiding wat mij betreft zou kunnen geven, hoe maak je dat onderscheid tussen de twee? En de opmerking is gemaakt, het is ongezien om een opponent en zijn vriendin op te kunnen pakken, maar er zitten honderden anderen wel in de gevangenis en de enige, hoe zal ik zeggen, oppositie die we echt kennen, Tsikhanouskaya en anderen, zitten in het buitenland, maar we moeten de binnenlandse natuurlijk empoweren. En hoe zit dat volgens u vanuit de Europese Unie in elkaar om dat vorm te geven? Nogmaals, besef goed in het kader van deze vergadering dat u wellicht niet alle elementen kan en best ook niet aanbrengt, maar toch duiding van de Belgische positie, Europese Unie indien mogelijk, zou mij zeer interesseren. Ander onderwerp is natuurlijk gans het COVID-gebeuren. Het COVID-certificaat, u weet dat ik daar enige bedenkingen bij heb. In welke mate is discriminatie te vermijden? In welke mate komen we niet terecht in een pasjesmaatschappij? En ik denk in die context is er één vraag die mij naar boven komt. In welke mate is heel deze oefening tijdelijk van aard? Want wat wij zien hier, ik ben nu niet in Straatsburg, maar wat wij zien, dat is heel vaak maatregelen die in de context van het COVID-gebeuren worden genomen, dat die wel eens veel langer zouden kunnen blijven bestaan en in een aantal landen reeds langer blijven bestaan dan nooit. Dus wat is het tijdelijk karakter van dit soort maatregelen, meer specifiek van het COVID-certificaat en in welke mate krijg je ook daar iedereen aan boord? Want we kunnen spreken over onze attitude, onze houding tegenover Rusland en Turkije en noem maar op als Europese Unie, maar je hebt ook wel intern wel wat te doen. Denk maar aan recent de sociale top, waarbij dat twee landen, Hongarije en Polen, ik ben nu in Hongarije voor een officieel bezoek in de komende dagen, het aspect gender equality staat hier ook
op de agenda waar zij gewoon alleen al die fraseologie weigeren. Dus toch niet evident om daar rond te krijgen. Dus enige duiding daarbij zou mij absoluut interesseren. Laatste bedenking, ik heb er nog vele hoor, maar in het bestek van deze vergadering niet mogelijk, klimaat. Ik heb de indruk dat we terecht de sociaal-economische invalshoek goed belichten, impact assessment en wat heeft u. Maar tegelijkertijd heb ik zo het gevoel dat men toch wel het principiële wat vergeet. Omdat time is of the essence in dit debat. En mijn vraag is heel klaar, omdat het een debat is dat elders meer en meer vorm krijgt. In welke mate voert men het debat binnen de Europese Unie ook principiëler dan alleen maar het sociaal-economische, wat uiteraard bijzonder belangrijk is. En heel specifiek, er zijn oefeningen bezig om het milieu, environment, rechtstreeks te linken aan fundamentele rechten. Ik denk dat dat moet. En in welke mate heeft de Europese Unie in die context ook bedenkingen, of is dat iets dat mee op de tafel ligt naast de terechte sociaal-economische invalshoek die gebruikt wordt? Zie daar, premier, enkele bedenkingen en concrete vragen. Dank voor uw antwoorden, maar alle begrip indien in een aantal elementen u enige restrictie dient te betonen. Dank u, meneer Daams. Mevrouw Reinhardt. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Meneer de eerste minister, hartelijk dank voor uw debriefing. Ik heb een aantal vragen over een aantal onderwerpen. Eerst en vooral met betrekking tot COVID-19 wil ik het even hebben over het delen van de vaccins en het element van wat collega Flao daarnet duidde, misschien selectieve solidariteit. De Europese Unie schat eigenlijk zelf dat alle lidstaten dit jaar 400 tot 700 miljoen dosissen van het vaccin meer zullen aangekocht hebben dan dat ze zelf nodig hebben. En de Europese Commissie wilde eigenlijk dat al die vaccins via Team Europe en dan via COVAX gedeeld worden, zodat er ook diplomatieke visibiliteit komt voor de gezamenlijke inspanning. Nu is het wel duidelijk dat bepaalde lidstaten daar blijkbaar een ander idee over hebben. En nu is in de conclusies van de Europese Raad 100 miljoen dosissen beland, dat cijfer. Dat is 20 miljoen meer dan de VS. Maar mijn vraag is eigenlijk, hoe komt men bij dat cijfer? Hebben lidstaten die gezegd hebben van wij willen zoveel aanleveren, heeft men dat samengesteld? Of is er een verdeling gemaakt tussen lidstaten onderling? Wat is de visie die België eigenlijk op dat onderwerp verdedigd heeft tijdens de Europese Raad? Dat is mijn eerste vraag. Wat betreft Wit-Rusland heeft de Europese Raad beslist dat er stevige sancties komen tegen Wit-Rusland. En men spreekt daarbij ook over economische sancties, waarvoor dat de Europese Commissie en de hoge vertegenwoordiger een voorstel moeten uitwerken. Maar is er al gesproken over welke reikwijdte die economische sancties dan zouden hebben? Gaat het bijvoorbeeld om een importverbod van producten uit Rusland, zoals ruwe olie, olieproducten, meststoffen en zo verder? Of gaat het echt om een verbod voor Europese bedrijven om nog langer handel te drijven met de Wit-Russische staatsbedrijven die Lukashenko ook aan de macht houden? Dus hoe stevig zullen die sancties eigenlijk zijn als het gaat om die economische sancties? Nu, Wit-Rusland kan natuurlijk niet losgezien worden van Rusland uiteraard, want Lukashenko overleeft doordat hij actief gesteund wordt door Rusland. En dat blijkt ook uit het feit dat enkele van zijn belangrijkste staatsbedrijven ondersteund worden door enkele belangrijke oligarchen. En experten zijn het er wel over eens dat je eigenlijk Wit-Rusland ook niet kan aanpakken als je ook niet daaraan werkt. Dus ik vroeg me af, is de link gemaakt tijdens de Europese Raad? In de discussies over Rusland, kan u daar iets meer over vertellen? Ik merk dat de conclusies van de Europese Raad nu toch al vermelden dat de paper over Rusland die moet opgemaakt worden, dat die ook policy options moet vermelden. En dan wat betreft het Midden-Oosten, ik sluit mij aan bij de opmerkingen die de collega's gemaakt hebben. Ik moet zeggen dat de conclusie van de Europese Raad over het conflict tussen Israël en Palestina wel bijzonder bedroevend is. Dat is ook een beetje te verwachten natuurlijk als de Europese 27 lidstaten niet op één lijn zitten. Maar om te beginnen alleen al is de titel van dat deel van de conclusies het Midden-Oosten. Dus de woorden Israël en Palestina worden zelfs niet eens vermeld.
Het is bijzonder pijnlijk om te moeten vaststellen dat de Europese Raad er ook niet in slaagt om de grondoorzaken van het conflict te duiden, noch zelfs maar in algemene termen te verwijzen naar schending van het internationaal recht en de mensenrechten. En de twee-statenoplossing waarnaar verwezen wordt, is in de feiten eigenlijk al onmogelijk gemaakt en zou natuurlijk enkel kunnen gerealiseerd worden als Israël om te beginnen zijn kolonisatiebeleid stopzet, evenals de illegale bezetting van de Palestijnse gebieden. En dus ook eigenlijk erkent in de feiten dat er twee staten moeten komen. Maar dat gebeurt niet. Het lijkt me wel nodig dat de like-minded landen dringend eens de koppen bij elkaar moeten steken en dat ons land daar echt wel het voortouw in neemt. Dat is gebeurd in het verleden onder vorige regeringen. Dus waarom zou dat nu niet het geval zijn? En ik kijk uit naar de verdere stappen van de regering daaromtrent, want ik denk dat het wel van belang is dat wij het internationaal recht verdedigen. Dank u wel. Dank u, mevrouw Reinhardt. U krijgt nu, monsieur Van den Burg. Oui, merci Madame la Présidente, Monsieur le Premier ministre. Effectivement, moi, même si vous n'avez pas directement abordé les sujets, je voulais vous interroger aujourd'hui dans le cadre de ces comptes rendus des discussions européennes sur un sujet important, je pense, pour chacun et chacune ici, c'est les débats sur la taxation et la redistribution des richesses, mais en particulier sur la taxation des multinationales, parce que c'est un débat qui rebondit beaucoup ces derniers jours, ces dernières semaines. Et voilà, je voulais voir si vous pouviez donner quelques éléments par rapport à cela. Donc évidemment, mon propos s'inspire évidemment des propositions faites par l'administration Biden il y a quelques semaines, qui ont relancé les discussions. Et honnêtement, au nom de mon groupe, c'est vraiment quelque chose d'extrêmement positif sur la taxation des multinationales, dont les géants du numérique, mais aussi de mettre un impôt minimal au niveau international. Et les discussions depuis lors vont bon train. Qu'est-ce qu'on souhaite viser ici en quelques mots, mais vous le savez, mais c'est pour contextualiser le débat. C'est d'abord, premièrement, permettre à un pays de taxer une multinationale, même si elle n'a pas de présence physique sur son territoire. Et deuxièmement, instaurer effectivement un minimum de taxation afin de remettre une limite à l'évasion fiscale. On sait bien que les concurrences fiscales entre pays est vraiment quelque chose de négatif qui tire l'ensemble, en fait, je dirais, des pays vers le bas, puisqu'on parle ici de ressources pour financer notre sécurité sociale, pour financer nos infrastructures publiques, pour financer nos soins de santé, bien évidemment. Et donc, c'est un débat qui pour nous, en tout cas, est fondamental et qui doit être porté au niveau international. Je pense que la Belgique seule, forcément, ne peut pas avancer. Et donc, les discussions vont bon train à la fois au niveau de l'OCDE, évidemment, mais aussi au niveau européen. La Commission a adopté récemment une communication qui montre qu'elle ne s'opposait pas à cette restriction du champ d'application de la taxation, qui a aussi commenté que le taux minimum proposé par l'administration Biden de 21% était quelque chose qui était discutable. Même si maintenant, et c'est pour ça que je vous pose aussi la question aujourd'hui, ce week-end, on a vu d'autres propositions qui ont été faites, on a vu des réactions de différents dirigeants européens. J'ai la réaction du ministre français ici qu'on a vu ce week-end, mais sur une proposition là qui nous semble aller vers le bas, donc pas spécialement qu'on ne reçoit pas avec beaucoup d'enthousiasme, d'aller plutôt à 15%. Ce qui compte aussi, c'est voir de quoi on parle. Est-ce qu'on parle juste d'un pourcentage facial ou d'un taux effectif, évidemment. Mais ce qui m'amène à vous demander, est-ce que ce sujet-là, qui est pour nous d'une importance vraiment extrêmement importante et dont on annonce l'atterrissage des discussions pour fin juillet de cette année, par rapport au G20 et à l'OCDE. Mais évidemment, j'imagine qu'une position européenne va être prise. Et donc, je voulais voir si vous aviez déjà des éléments que vous pouviez communiquer. Est-ce que c'est quelque chose qui est à l'agenda des prochains conseils, puisqu'on sait que la Commission s'est saisie du sujet. Et si c'est le cas, je voulais voir effectivement quelle position vous avez à ce stade par rapport à la Belgique. On sait que la justice fiscale est au cœur de l'accord de gouvernement et nous nous en réjouissons évidemment. Et donc, et votre collègue évidemment, Vincent Van Petegem, s'est déjà exprimé en disant qu'il voyait ces propositions d'un bon œil, ce qui est évidemment notre cas. Mais je voulais voir si soit vous pouvez donner des éléments par rapport aux dernières réunions, soit à un timing des discussions possibles dans les semaines à venir, car c'est un sujet dont nous souhaitons vraiment qu'il soit tout en haut de la pile des priorités. Je vous remercie. Merci, Monsieur Van den Burg. Ceci clôture le tour des interventions. Monsieur le Premier ministre, vous avez la parole pour votre réponse. Oui, merci. Beaucoup de questions. Ten eerste, over specifiek de vaccinatie van kinderen. Heeft men ons een update gegeven en aangegeven dat dus
Pfizer zou, het is allemaal voorwaardelijk, maar zou tijdens de maand juni moeten de goedkeuring krijgen voor toediening kinderen boven de 12 jaar. Of zou moeten een antwoord krijgen op de aanvraag tot goedkeuring die er geweest is. Dat Moderna binnenkort die aanvraag zou indienen. Over de derde inenting is niet specifiek gesproken. Het certificaat inderdaad aangegeven dat we zijn eigenlijk technisch en juridisch quasi klaar met het certificaat op Belgisch niveau. En we zien dat er een aantal landen zijn die trouwens wel al een certificaat hebben waar ze al akkoorden gesloten hebben. Een aantal Zuiderse landen hebben al akkoorden gesloten, bijvoorbeeld ook met derde landen. De bedoeling zou zijn om in een eerste fase te kijken hoe we met buurlanden al een eerste werking zouden kunnen hebben. Een aantal landen zitten eigenlijk een beetje op hetzelfde tijdschema als ons. En het is denk ik sowieso geen slechte zaak dat we het al met een aantal landen kunnen lanceren voor je het op grotere schaal gaat doen. Ik denk dat wij niet per se moeten wachten tot 1 juli, mochten we vroeger klaar zijn dan dat. Het gebied van de gratis testen, ik heb dat hier ook aangegeven in de voorbereidingsvergadering. Wij zijn op zich eerder, in onze ogen, is dat eerder iets wat dan misschien voor bepaalde doelgroepen zou kunnen gebruiken. Maar over de verdeling van dat budget van 100 miljoen waarover men sprak, is momenteel nog geen duidelijkheid. Met betrekking tot quarantaine en testing, ja, kijk, de handse discussie is natuurlijk dat op een bepaald moment zou je een situatie kunnen hebben dat in een bepaald land epidemiologisch de zaken fout lopen. En dan moet je de mogelijkheid hebben om in te grijpen. Wij hebben gepleit dat dat ECDC ons een algemene beoordeling daarvan zou geven, dat je vermijdt dat landen de ene na de andere regels zouden gaan opleggen ten opzichte van plaatsen waar het fout loopt. Maar je moet natuurlijk een onderscheid maken ten opzichte van een epidemiologische situatie die misschien ontspoort, al dan niet met varianten die misschien niet meer gedekt zouden zijn door de vaccins. Want dan kom je sowieso in een andere situatie waar mensen die zelfs gevaccineerd zijn toch in quarantaine zouden moeten gaan. Ik denk dat we daar een stuk flexibiliteit moeten kunnen over behouden. Over dus de 4 miljoen vaccins die ons land zou delen. Ik heb aangegeven over welke landen dat zou gaan. Wij zouden dat doen binnen het COVAX-initiatief. Belangrijke voorwaarden zijn dat de leveringen blijven lopen zoals gepland en dat de vooruitgang van onze vaccinatie is zoals gepland, ook met betrekking tot kinderen. Maar het is in ons belang dat onze achtertuin ook gevaccineerd geraakt. Als dat niet gebeurt, ten eerste is dat denk ik menselijk een probleem, maar het is ook puur egoïstisch een probleem. Je gaat varianten hebben die blijven rondgaan, die uiteindelijk een impact zouden kunnen hebben op ons. Met betrekking tot klimaat. Dus ik denk dat het een goede gelegenheid was voor alle landen, ook ons land, om nog een aantal principes naar voren te schuiven. Kostenefficiëntie en inderdaad flexibiliteit, mevrouw Van Bossuit, correct. Evenzeer een belangrijk aspect voor ons land. Belangrijk is dus dat die impact assessment een stuk de stap gaat zetten naar wat is het concreet beleid. Maar dat men werkt op basis van een doelstelling. Er is een reden dat men die doelstelling geplaatst heeft. En de reden dat men die doelstelling geplaatst heeft, is omdat als men die doelstelling niet haalt tegen die datum, dan kom je in een situatie terecht waar de klimaatopwarming niet meer onder controle is. En dus te gaan zeggen, die doelstelling die moet je eerst moet je een heel vergaande analyse doen van de haalbaarheid voordat je een doelstelling kan zetten. Ja, de twee hangen aan elkaar vast. Maar er is een reden waarom eigenlijk bijna alle landen altijd met een doelstelling werken. Met betrekking tot ETS. Wij hebben niet gezegd dat we vinden dat dat het huidige ETS-systeem moet uitgebreid worden. We hebben wel gezegd dat we niet tegen een uitbreiding zijn van een koolstofbeprijzing
voor bijvoorbeeld andere sectoren. En dus dat is toch wel een belangrijk nuanceverschil. Hè. Dus een koolstofbeprijzing kan, maar dat moet niet in het huidige ETS-systeem zijn, want dat huidige ETS-systeem is eigenlijk wel efficiënt en je zou daar voor een stuk dat kunnen destabiliseren. Met betrekking tot... kijk even... Met betrekking tot het Wit-Rusland, het vliegverbod. Minister Gilles Quinet is daarmee bezig. En er is ook een Europese juridische basis die daarvoor wordt uitgewerkt. Met betrekking tot economische sancties, ja, de bedoeling is dat het vooral die staatsbedrijven zou zijn die daarmee geraakt worden, want daarmee heb je eigenlijk echt de sleutel vast. Verdere politieke stappen die zullen eerder in overleg plaatsvinden. Ik denk dat het belangrijk is dat we dat voldoende gecoördineerd doen en niet dat Europese landen daar voor een stuk eigen stappen zouden gaan zetten. Par rapport au Moyen-Orient, certains disent oui, bon, c'était quand même un scope assez limité. Naturellement, pas oublier qu'il y a eu déjà une discussion très large et de fond au sein du Conseil des ministres des Affaires étrangères. Et donc, voilà, hein, donc il y avait déjà eu ce débat qui avait eu lieu. C'était important de montrer quand même une unité au niveau des pays européens. Et c'est la raison aussi pourquoi, au niveau national, certains pays vont plus loin par rapport à ce qui a été mis sur table ici, ce qui est clairement le cas pour la Belgique. Je pense que, et comme on l'a dit, hein, un des éléments importants pour notre pays, c'est que la formule de 4 parties, de négociation au sein des 4 parties, ou guidée par les 4 parties, puisse réentamer. Et donc, clairement, pour le sommet européen-américain du 15 juin, je pense que ce sera d'ailleurs, je ne le pense pas, ce sera un sujet important de coordination entre l'Europe et les États-Unis. Par rapport aux productions sur place, oui, on est au site de production sur le continent africain. Comme vous l'avez dit, M. Flao, en effet, il y a là une initiative au Sénégal qui est intéressante, dont la Belgique fait partie ensemble avec l'Allemagne et la France. On sait qu'il y a d'autres initiatives qui sont en train de se prendre aussi. Je pense en Afrique du Sud, il y a quelque chose qui s'annonce. La Belgique, clairement, est très favorable par rapport à des initiatives comme celle-là. Par rapport au pacte de migration, clairement à la recherche d'une solution structurelle, notre pays plaide pour plus de solidarité entre les pays européens. Notre pays joue depuis tout un temps déjà au-delà de son poids, de son poids naturel. La Commission a mis sur table un bon paquet pour le début de discussion. D'un autre côté, on a vu que la première phase de discussion entre les pays a quand même été assez difficile. Et donc la Belgique plaide pour une approche qui est plutôt étape par étape, dans une logique de solutions structurelles les uns après les autres. Premièrement, sauvegarder ou sécuriser nos frontières extérieures. Deuxièmement, des réformes en interne, par exemple, par rapport à Schengen. Troisièmement, des accords de réadmission et négociation avec les pays d'origine. Honnêtement, je ne m'attends pas à une discussion fondamentale sur un Conseil européen, mais si ça s'avère, naturellement, on est prêt à avoir cette discussion. Meneer Raveits, inderdaad, dus heeft u goed meegenomen dat tot nu toe de discussie... Ah, meneer Raveits is verdwenen. Dat tot nu toe de discussie heel vaak een discussie was over tussen de landen.
Maar natuurlijk is het normaal dat dat op een bepaald moment ook een discussie wordt die te maken heeft met solidariteit binnen een land en met draagbaarheid binnen een land. Dat is de logica zelf en dat is in mijn ogen een discussie die een stuk belangrijker is dan... Het is minstens even belangrijk nadat men eerst discussie heeft kunnen hebben tussen de landen wie er hoeveel zal doen. En ik denk dat de aanpak die deze regering bijvoorbeeld beslist heeft met betrekking tot de vergroening van bedrijfswagens, je ziet dat daar ook internationaal met bijzonder veel aandacht wordt naar gekeken. Omdat dit ten eerste een zeer duidelijke richting aangeeft. Je bepaalt tussen vandaag en 2031 al welke het fiscaal kader zal zijn. Je raakt niet aan lopende contracten. Maar natuurlijk, bij mensen die een volgende keuze moeten maken, daar is het duidelijk dat je een fiscale prikkel geeft om een push te geven in een bepaalde richting. En het is een methode die gebruik maakt van het feit dat er bijzonder veel technologische innovatie is en die compleet technologie-neutraal is. Om het even welke technologie die gebruikt wordt op het gebied van zero emission is een juiste. Maar het is een voorbeeld omdat je mensen de mogelijkheid geeft om een bepaalde keuze te maken en niet onmiddellijk al bestraft op basis van een keuze die in het verleden zou gemaakt zijn. Over de fiscaliteit. Dat is een vraag over de fiscaliteit van de multinationals. Is niet besproken, hè, maar ik begrijp dat u die vraag stelt. Dus in de G7 zijn er contouren van een akkoord gemaakt. Bij de OESO is er nieuwe secretaris-generaal. Die discussies zouden moeten starten binnen enkele weken. Wij zijn voorstander van een akkoord op niveau van de OESO. D'ailleurs, ça fait partie de l'accord gouvernemental qu'une taxe minimale est quelque chose que nous soutenons, une taxation pour les joueurs numériques clairement aussi, mais c'est important d'avoir un cadre collectif et d'ailleurs ce sera au sein d'ECOFIN que Vincent Van Petegem s'exprimera par rapport à ce sujet. Meneer Daams, over onze positie internationaal. En inderdaad, ik heb dat gezegd met betrekking tot Rusland, maar eigenlijk is het een algemeen principe. Ik denk dat wij, en u heeft dat goed gezien, ik vind dat wij als Europeanen op het gebied van buitenlands beleid vaak veel te reactief zijn. Wij hebben een Europese Raad waarin we dan kijken hoe we gaan reageren ten opzichte van iets. Ik denk dat wij veel meer onze eigen positie moeten bepalen en een eigen positie die gebaseerd is op onze prioriteiten, op onze inschatting van waar er een gedeeld belang kan zijn en dat liefst in coördinatie met de Verenigde Staten is. Ik ben ervan overtuigd dat op heel veel thema's als de Verenigde Staten en Europa een tandem zijn, dat we een enorme kracht in de wereld zijn, dat we een kracht in de wereld zijn waar eigenlijk niemand omheen kan. Maar dat wil daarom niet zeggen dat het altijd copy-paste moet zijn en dat wil daarom niet zeggen dat wij zomaar achteraan op de tandem zouden moeten gaan zitten. Met betrekking tot Rusland is denk ik duidelijk dat het kader dat we gebruikt hebben de voorbije jaren dateert van een analyse van minstens 10 jaar geleden. De wereld is intussen fundamenteel veranderd. Je kan niet zeggen dat Rusland niet engageert met ons, maar ze engageren misschien niet met ons op de manier waar we daar 10 jaar geleden naar keken. En dus de vraag is gesteld aan Josep Borrell om dus inderdaad met, ik denk dat mevrouw Reinhardt heeft dit ook aangegeven, dat men met echte beleidsopties zou kunnen komen. Ik denk dat het een zeer kwalitatieve discussie is die we gehad hebben tussen de 27 lidstaten, waar meneer Borrell mee verder kan. Je regarde un peu plus loin. Ik denk dat ik de meerderheid van de vragen daarmee behandeld heb. Ik ben juist aan het kijken of we op COVID alle onderwerpen behandeld hebben. Er is natuurlijk met betrekking tot reizen zou er nog heel veel moeten gepreciseerd worden en heel veel gepreciseerd worden op basis van de geüpdate
aanbevelingen van de Europese Commissie met betrekking tot intra-Europees verkeer. En ik denk dat we dat op een zeer nauwgezette manier moeten doen. Er is de voorbije maanden een ganse set aan regels uitgewerkt om ervoor te zorgen dat grensverkeer, om te even welk type grensverkeer kan plaatsvinden. De vaccins en de toegang tot testen moet dat gemakkelijker maken en het Europees certificaat zal daar een zeer belangrijke rol in spelen. Niet discriminerend natuurlijk, hè. Het kan altijd nog steeds zonder dat certificaat, maar we moeten vooral zorgen dat in de overgangsperiode, en in mijn ogen is de overgangsperiode, dat zou dan vanaf midden juni, juli, augustus zijn, ervoor zorgen dat bijvoorbeeld voor die mensen die nog niet de kans gehad hebben om zich te vaccineren, dat de situatie niet moeilijker zou zijn dan vandaag, op het moment waar dat in principe het epidemiologisch toch een stuk eenvoudiger zou zijn. Voilà, Madame la Présidente, j'ai répondu à ce tour de questions. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Refaisons le tour pour les répliques. Mevrouw Van Bossuyt. Ja, dank u wel, mevrouw de voorzitter. En ook hartelijk dank, meneer de premier, voor al uw antwoorden. U bent inderdaad zeer volledig geweest. Ik ben ook blij om te horen dat u zegt kosten op vlak van klimaatverandering dan, kostenefficiëntie en inderdaad die flexibiliteit. Ik denk dat dat twee belangrijke principes zijn daar. Waar ik het niet helemaal eens mee ben, is dat u zegt van we moesten eerst die doelstelling plaatsen en dan die impactanalyse doen. Er zijn veel andere dossiers op vlak van klimaat waar dat er omgekeerd gewerkt wordt. Bijvoorbeeld, ik herinner mij de onderhandelingen die ik zelf heb gedaan ten tijde van het energiepakket over de hernieuwbare energie en de energie-efficiëntie, om daar de doelstellingen vast te leggen. Daar is er eerst door de Europese Commissie een impactanalyse gedaan om te kijken vanaf welk moment zijn de maatregelen wel of niet kosten-baten gezien nog proportioneel. En ik denk hier met die algemene klimaatdoelstellingen voorop te zetten naar CO2-reductie, dat eigenlijk perfect op dezelfde manier zou kunnen te werk gegaan geweest zijn. Vreemd uitgedrukt, maar bon, u begrijpt vast wat ik bedoel. Dus, want nu zit je met een bepaalde doelstelling en als er dan op aankomt om te kijken hoe dat we die gaan bereiken, ja, dan kom je natuurlijk in de problemen. En vandaar dat ik het ook vreemd vond dat meneer Daams zei van dat er eigenlijk meer een principiële discussie nu eindelijk zou moeten komen. Ik denk dat dat juist het probleem is, dat het tot nu toe veel te veel om principes is gegaan en veel te weinig gekeken van hoe gaan we die in de praktijk kunnen gaan realiseren. Het milieu en het klimaat is echt niet gebaat met pure discussies over principes, maar wel met hoe gaan we concreet in de praktijk maatregelen brengen om die klimaatverandering aan te pakken. En dan denk ik dat het veel belangrijker is om misschien een lagere doelstelling voorop te zetten, maar die ook effectief te kunnen bereiken, dan een hoge doelstelling voorop te zetten, waar eigenlijk niemand weet hoe dat we die gaan kunnen bereiken. Daar is het klimaat niet bij gebaat. Dus klimaat is niet gebaat met ideologische discussies, maar wel met maatregelen in de praktijk. En dan tenslotte, wat COVID betreft en de eventuele mogelijke nationale maatregelen die dus bijkomend zouden kunnen genomen worden, zoals quarantaine of testen. Daar verwijst u naar het ECDC om dat ergens in de gaten te houden of te monitoren vanaf welk moment dat dan wel of niet zou kunnen. Nu, ik denk vorige zomer hebben we daar niet zo'n goede coördinatie gehad. Herinnert u met de kleurencodes dat een bepaald land was voor het ene land rood, voor een ander land oranje, wat dan voor heel veel problemen heeft gezorgd. En toen heeft men nogthans ook met de gegevens en met de data van het ECDC gewerkt. Dus als ik u dat nu hoor zeggen, dan hoop ik dat er toch meer coördinatie zal zijn dan degene die we gezien hebben op dat vlak vorige zomer. Tot daar. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van Bossuyt. Pour Écolo Groen, monsieur Van den Burg, souhaitez-vous réagir? Non, merci. La réponse du Premier ministre était claire. Merci. Merci, monsieur Flao. Même si nous suivrons le dossier, évidemment, encore, au fur et à mesure des semaines. Et vous serez déçus d'entendre l'inverse. Donc voilà. Merci, Monsieur le Premier ministre. Simplement, sur ce qui concerne le continent africain, il faut peut-être
identifier des lieux de développement de vaccination, parce que il y a le Sénégal, il y a le Maroc, il y a l'Égypte, il y a le Kenya, il y a l'Afrique du Sud. Il y a un grand manque au milieu. Et donc là, vous serez sans doute interpellé, vous aussi, sur cette volonté de faire du partenariat. Voilà, merci beaucoup. Merci, Monsieur Flao. Et enfin, mevrouw Reinhardt. Geen réplique. Vu le départ des autres membres, je vous propose de clôturer ici notre séance en remerciant à nouveau Monsieur le Premier ministre pour sa disponibilité et vous souhaite à toutes et tous une excellente soirée ainsi qu'aux services qui nous suivent, y compris les services de traduction. Merci beaucoup.